Ik ben Roos en het is tijd voor een nieuw avontuur. Doe maar met me mee. Begin maar met jezelf een high five te geven. Precies voor je hart. Vandaag duiken we diep de zee in naar Eddy de schildpad. Maar Eddy schaamt zich een beetje, want hij is altijd zijn bril kwijt. Oh nee, niet weer. Maar ik denk dat we Eddy kunnen helpen. Roep maar als je Eddy ziet. Eddy! Ik hoor jullie niet hoor. Eddy! Heel goed. Kom, dan klimmen we op onze magische wolk. Ik stuur wel. Deze dag zit nu alweer vol avonturen. Yoga mee met ons. We gaan bijna landen. Maar voor ik begin, adem alvast een keertje heel diep in. En als we dan uitademen, zijn we samen aangekomen bij onze duikboot. Oh, bommetje! Dat ging maar net goed. Oh, kijk! Onze duikboot ligt al klaar. Wat vet! Peddel je mee? Oké, kom maar op je buik liggen. Daar gaan we! Oh, we zijn er bijna. Zet je handen naast je neer en duw jezelf omhoog. Even kloppen. Hallo? Hallo? Mogen we misschien met jou mee naar beneden? Oh, zo, geregeld. Kom, dan klimmen we op de duikboot. Oh, even opdrogen in de zon. Oh, dat wiebelt wel alle kanten op. Laten we iets wijder gaan staan. Draai je handen maar naar voren en sluit je ogen. Ah, voel je die warmte van de zon? Lekker, hè? Ah, zo, we zijn helemaal opgedroogd. Tijd om naar beneden te gaan. Ben je er klaar voor? Oké, maak je maar zo lang als een potlood. Daar gaan we. 1, 2, 3. Wauw. Het lijkt wel een grote vissenkom. Hé, wil jij de kapitein zijn vandaag? Oké. Ik ben toch zo benieuwd wat voor dieren we gaan tegenkomen. Ben je er klaar voor? Oké, kom maar staan. We ademen rustig in en uit. Elke keer als we uitademen, dan zakken we iets dieper de zee in. Doe maar mee. Adem in. En uit. Daar gaan we. Heel goed. Nog een keer. Dieper en dieper. Nog een klein stukje. Adem in. Wat gebeurt er nou? Heb jij het licht misschien uitgedaan? Oh, wow, kijk! Een grote zeester zit tegen het raam geplakt. Wij zijn ook een zeester. Zet je benen wijd, maak je armen groot. Wow! Maar kapitein, nu zien we niet meer waar we naartoe varen. Heb jij een idee? Ja, we gaan rustig door met ademen. Oké, daar gaan we. Adem maar in. En uit. Zo, gelukt. Dat was wel even spannend, zeg. Oh. Huh? Oeps. Wat was dat? Wat zeg je? Eddy? Oh, het is Eddy, de allerliefste en oudste schildpad uit de hele zee. Hij is wel 100 jaar. Wij zijn ook een schildpad. Kom maar zitten. Leg je benen voor je op de grond. En daarna breng je je knieën iets omhoog. Je armen naar voren en die gaan onder je benen door. Pak je voeten vast. We zijn ook een schildpad. Iris, ben jij dat? Eddy? Nee, natuurlijk niet. Ik ben het, Roos. Oh ja, natuurlijk. Nu zie ik het. Ik word ook een dagje ouder. Ik ben mijn bril kwijt. Zo jammer. Oh, maar dat geeft toch helemaal niks? Kom, wij zetten ook onze bril op. Wat een domoor ben ik toch.
Kunnen wij je helpen zoeken? Hoe ziet je bril eruit, Eddie? Ja, volgens mij is hij blauw. Nee, geel. Nee, of groen. Met oranje. Nee. Rode stippen. Oké, een groene bril met rode stippen. Oh, eigenlijk weet ik het niet meer, Roos. Ik raak altijd mijn bril kwijt en ik vergeet zoveel. Ik schaam mij kapot. Eddie? Eddie, ben je er nog? Ja. Oh, gelukkig. Hé, het geeft niks. Wij zijn hier om jou te helpen. Echt? Wij gaan mee zoeken. Oh, dat is zo ontzettend lief van jullie. Klim maar op mijn rug. Dan neem ik jullie mee de onderwater. Oh, ja, goed idee. Oh, maar dan moeten we eerst onze zwemoutfit aantrekken. Doe je mee? Oké. Dan springen we eerst in onze flippers. Wow, gaaf. Dan nu onze duikbril op. Oké, en dan zwemmen we naar Eddie toe. Kom maar op je buik liggen. Zwemmen maar. Jeetje, wat ben jij snel, zeg. Hey, Eddie. Hey, Roos. Houd je maar goed vast aan mij. Wauw. Wat hebben de vissen hier mooie kleren. Hey, Eddie. Ik schaam me dus ook wel eens. Ja, ik had pas een gat in mijn broek. Midden op mijn bil. Iedereen kon het zien. Toen wilde ik me ook verstoppen. Ik kreeg er helemaal rode wangen van. Oh, dus jij hebt dat ook wel eens. Ja. Maar wat kan ik dan doen om me weer goed te voelen? Ik weet wel iets. Oh? Ja, laten we bellen blazen. Hele grote bellen. Dan worden we vanzelf weer rustig. Doe jij ook weer mee? Oké, daar gaan we. Adem maar diep in door je neus. En tuit je lippen. Daar gaan we. Heel goed. Dat doen we nog een keer. Tuit je lippen. Wow, dat waren er veel. Oké, nog een keertje. Dat was een hele grote. Goed hoor. De allerlaatste. Heel goed. Chill. Dit ga ik vaker doen, Roos. Zo, wat is het druk hier. Misschien heeft hier iemand mijn bril wel gezien. Pardon, hallo. Mag ik u iets vragen? Weet u misschien... Nee. Ik denk dat dit niet een goed idee is. Hi. Huh? Hoe kan ik helpen? Oh, wat aardig. Mijn naam is Eddie en ik ben mijn bril kwijt. Dus helaas zie ik nu niet zo goed. Nee, dit gaat helemaal niet goed. Weet jullie nog wat haaien doen? Ja, kom maar zitten op je knieën. Ja, handen op de grond. 1 been naar voren. Breng je armen naar voren. Want de haai zegt... Rah! Rah! Nu nog een keer met het andere been. Armen naar voren. Rah! Rah! Oh jee, verstoppen. Hi, Roos. Gaat het wel goed met je? Nou, Eddie, toevallig had ik gisteren een verkleedfeestje bij de kreeften. Fantastisch. Daar lag een rode bril met de blauwe stippen. Ik heb hem de hele avond opgehad. Succes met zoeken. Ik moet nu snel door naar de kapper. Doei. Oh. Dat is hem. Oh, Roos, nu weet ik het weer. Een rode bril met blauwe stippen. Waarom kan ik nou niets goed onthouden? Oh, Eddie, stop. Dat geeft helemaal niks. Oh, weet je nog wat we geleerd hebben? Heel goed. We gaan bellen blazen. Hele grote. Maar eerst gaan we stoppen met verstoppen. Kom maar staan. We maken onszelf zo groot als een zeester. Armen wijd en benen wijd. Iedereen kan je zien. En dan zeggen we nu hardop met z'n allen... Ik geloof in mezelf. Ik geloof in mezelf? Dat kan volgens mij nog iets harder. 1, 2, 3. Ik geloof in mezelf. Ik geloof in mezelf. Heel goed. Zo, ik voel me al een stuk beter. En nu bellen blazen, toch, Roos? Inderdaad. Zet je voeten maar weer stevig neer. Dan ademen we rustig in.
Tuit je lippen en bellen blazen. Ja, goed zo. Dat doen we nog een keer. Adem in. Zo, ik voel me echt heel goed. Roos, we hebben geen tijd te verliezen. Oh. Ik weet nu precies waar ik naartoe moet. Oké, dan moeten we gaan. Kom, dan klimmen wij op de rug van Eddie. Kom maar liggen. Daar gaan we. Wow, wat gaan we supersnel. Wow, wat een pech. Rood licht, nu moeten we wachten. Wachten? Saai. Ik heb een idee. Ja, laten we een spelletje doen. Doe jij thuis ook mee? Dan tellen we wie de meeste vissen ziet. Oké, daar gaan we. 1, 2, 3, 4. Wacht eens even. Dat is geen vis, maar een zeepaardje met mijn bril. Ja, maar die bril is toch veel te groot voor jouw zeepaardjesneus? Oh, we hebben hem gevonden. Oh, wat fijn. Missie gelukt. Ik weet niet wat ik zonder jullie hulp had gemoeten. Ik ben jullie ontzettend dankbaar. Eddie, je mag ons altijd om hulp vragen. En vergeet niet dat als je je weer wilt verstoppen omdat je je schaamt, je altijd bellen kan blazen. Daar word ik weer helemaal rustig van. Goed onthouden. Hey, onze magische wolk. Kom, dan stappen we er vast op. Even uitrusten. Voel maar hoe je billen diep wegzakken in de zachte, warme, donzige wolk. Dan nemen we nu een diepe adem in door ons neus. En als we uitademen, dan vliegen we naar huis. Doei, Eddie! Was gezellig! Doei! Wat was het fijn. We zijn nu bijna aan het einde. Voelt goed, hè, om iemand te helpen. Vergeet niet dat je altijd terug kan naar deze rustige plek onder water. Waar we bellen kunnen blazen of zo groot kunnen worden als een zeester. Laten we afsluiten met nog één high five voor jezelf. Precies voor je hart.